moet ik er even aan over de visserij van Breskens. We zitten hier aan de Westerschelde bij Port Scaldis in Breskens. En ja, we kunnen er niet aan mee natuurlijk dat de vissersvloot van Breskens, ja, die is nagenoeg verdwenen. Er is nog één actief vissersvaartuig. Een alle visser, de Breskens 29. Dus ja, we willen een keer even kijken hoe dat komt. Hoe is het zo ver gekomen? PFAS en de saneringtoestand en allemaal tegenwind van de groene mannen krijgt, ja, is het bijna onmogelijk om deze job nog te doen. Ja, Robbie, daar zit je dan in de stuurhut van je schip. Als een van de laatste vissers van Bressers, samen Leendert, je stuurman. Ja, die Leendert is inmiddels ook gestopt bij vis, nou, die is natuurlijk pensioengerechtigd. Dus ja, dat is ook al lastig om andere mensen te krijgen om te gaan vissen. Ja, en hier ze bestaan eigenlijk in principe helemaal niks meer voor die visserij. Ze kunnen doen en laten dat we ze willen bij ons. Hè. Ja, dat is zo. En dan zit er in 2030, dat is nu pas weer in het nieuws geweest, gewoon een verbod op de bodemvisserij, ook voor de garnalen. Ja, dus ja, dan is het gedaan. Ja, het houdt gewoon niet op. Hè. Nee. Als je dit gedaan hebt, dan moet je weer wat anders. Het houdt gewoon niet op tot het allemaal weg is. En op deze manier kun je gewoon geen bedrijf runnen. Je moet het toch financieel kunnen rondkrijgen. En het is dan heel lastig om iets te verdienen. Ja, nee, het is echt hopeloos. Het is een hartstikke mooie stiel. Dat vissen, ik krijg iedereen aan. Als jonge gasten. Ja, als ze van bovenaf van de regering en zo in Brussel nog eens een beetje coulanter zou zijn bij de vissers, dan misschien dat het dan eens wat beter zou gaan. Hè? Want ja, op deze manier, daar wil niemand aan beginnen. Nee, dat is nagenoeg onmogelijk. Ja, je moet rekening houden dat tot 2030 dat je dan nog mag vissen. Met beperking natuurlijk. Ja. En dan heb je een mooie kans dat het helemaal gedaan is. Inderdaad, wie houdt dat tot die tijd nog vol financieel? En nieuw scheepje laten bouwen, dat zal dan toch ook moeilijk worden voor een garnalenvisser. Nee, dat was daar heel lastig. Ja. Maar door het van, dan mag je bijna niet meer vissen. Hè. Allerlei beperkingen, vroeger de quotering en al die dingetjes, dat was het al lastig. Het wordt steeds nog moeilijker en moeilijker gemaakt. Ja, en dan is het einde verhaal. En dan zie je in Breskens nog of er nog ligt. Een Belgische visser. En daar wij nog als enigste